Gaan Zeeuwse vakantieparken en campings op slot? Het is vrijdag 27 maart. Dit is Zeeland Nu. Veiligheidsregio praat over nieuwe maatregelen. Zoektocht naar extra zorgpersoneel. En al 50 jaar bezeten van sterrenkunde. Dag dames en heren. In Zeeland blijkt vandaag opnieuw 1 patiënt te zijn overleden aan het coronavirus. Er zijn 10 nieuwe gevallen van corona in Zeeland vastgesteld. En ondertussen is de veiligheidsregio Zeeland, de VRZ, opnieuw bijeen om te praten over de coronasituatie in Zeeland. En voor de deur van die vergadering van de VRZ staat verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, er zou gesproken worden over een definitieve beslissing om campings en vakantieparken dicht te gooien deze zomer in Zeeland. Ja, inderdaad. Zojuist is bekend geworden dat vakantieparken en campings op de Zuid-Hollandse eilanden, dus Voorne, Putten, Goeree, Overflakkee, dat die dicht gaan. Ja, zoiets kan je dus ook wel in Zeeland gaan verwachten, zeker nu daar hier achter mij over gesproken wordt. Kijk, tot nu toe hebben we in Zeeland alleen te maken gehad met een moreel appel. Er is gezegd tegen toeristen: kom niet naar Zeeland. Dat is gezegd tegen toeristen in het binnenland, maar ook tegen Duitse toeristen. Via media in Duitsland is dat bekendgemaakt. En de reden dat dat gedaan is eigenlijk om de Zeeuwse zorg niet te veel te belasten. Kijk, er wordt nu gewerkt aan de capaciteit op de intensive care om die zo optimaal mogelijk te krijgen. Maar in Zeeland kunnen we nog niet eens allemaal toeristen erbij krijgen die eventueel ziek in een ziekenhuis in Zeeland zouden gaan liggen. Wat natuurlijk ook nog meespeelt is de verspreiding. Hè. Mensen komen van heinde en ver naar Zeeland toe. Besmetten misschien hier mensen, worden misschien besmet, besmetten elkaar en gaan naar zo'n vakantie weer naar huis en nemen dat virus overal en nergens mee naartoe. Dus er zijn natuurlijk verschillende gezondheidsredenen om te zeggen van vakantieparken en campings moeten worden gesloten. En die beslissing die zal wellicht hier vandaag genomen worden. Marcel de Kranen, tot zover. En hou voor de uitslag van die VRZ, voor die Veiligheidsregio Zeeland, die vergadering, hou onze website in de gaten. De Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ in Goes en Zorgzaam in Terneuzen zoeken extra verpleegkundigen en artsen om de patiëntenstroom door het coronavirus aan te kunnen. Jan-Arie van den Hoek, hij is arts bij het ADRZ, verwachtte dat het erg druk gaat worden de komende weken. Wij zoeken mensen die kunnen werken op de IC, op de spoedeisende hulpafdeling en op de acute opnameafdeling verpleegkundigen, om bij te springen in deze tijden van corona. Ziekenhuizen hebben artsen en verpleegkundigen nodig die tot tenminste 2 jaar geleden een zogeheten BIG-registratie hadden. Hoeveel nieuw personeel nodig is, valt nu nog moeilijk te zeggen. We weten niet exact het aantal mensen dat we nodig hebben, maar wat we zien is dat de patiëntenstroom toeneemt en dat we geleidelijk aan meer mensen nodig gaan hebben. En bovendien zijn we bang dat onze eigen mensen ook uit zullen vallen. Dus dat maakt dat iedereen die kan een hand bijsteken, die hebben we nodig. Mensen die zich aanmelden en op de intensive care gaan werken krijgen hoogstwaarschijnlijk te maken met hele zieke mensen. Maar ook daar is aan gedacht. Wat we doen in het ziekenhuis is dat we ook een programma hebben om mensen te ondersteunen. We hebben een bijscholingsprogramma voor behandelen van specifiek deze patiëntencategorie. En wat we doen is inderdaad mental support leveren, want er komt inderdaad veel op mensen af. ADRZ en Zorgzaam zijn niet de enige ziekenhuizen in Nederland die extra personeel nodig hebben. Maar de hoop is dat het lukt. Wat we zien is dat veel mensen zich ook al spontaan aandienen. Oud-collega's, specialisten die recent met pensioen gegaan zijn, die dienen zich ook spontaan al aan. Maar iedereen die dat nog niet gedaan heeft, roepen we bij deze op. Belangstellenden kunnen zich aanmelden via de websites van ADRZ of Zorgzaam. Ja, aangeschoven is collega Floris-Jan Sietsema. Floris-Jan, je ziet drukte bij de ziekenhuizen. Maar economisch, bedrijven hebben het moeilijk, want daar is het helemaal stilgevallen. En de horeca probeert toch op alle manieren het hoofd boven water te houden. Ja, de drukte in de horeca is alweer even geleden. Dat werd natuurlijk van het ene op het andere moment ineens helemaal stil. En die proberen nu met man en macht allemaal oplossingen te zorgen. Er zijn restaurants die gaan maar bezorgen. Die zeggen, we hebben de koks, we hebben het eten, dan sturen we het maar rond. Er zijn ook restaurants en ook cafés die zeggen, dat heeft bij ons geen zin of het wordt een druppel op een gloeiende plaat. Wij doen aan een crowdfunding om te zorgen dat we gewoon op die manier steun krijgen van mensen. Nou, bijvoorbeeld dan even het voorbeeld van Honey Pie, een vestiging in Middelburg. Die hebben nu een nieuwe vestiging net gekocht. Forse hypotheek, dus een heleboel geïnvesteerd, bijna geen geld op de botten. Ja, wat doe je dan? Dan begin je dus een crowdfundingsactie en de eigenaar die vertelt daar wat over. Mensen hadden de hele tijd tegen ons gezegd, kunnen we hier echt mee helpen? Wat kunnen we voor je betekenen? Wil je tegoedbonnen? Ga je bezorgen?
Maar als mensen allemaal later hun tegoedbonnen gaan inleveren, dan heb je daarna geen omzet. Dus dan is het uitstel van executie. En toen dacht ik, eigenlijk het enige wat helpt is gewoon donaties. Maar dan moeten mensen wel dus de kans krijgen om ergens te doneren. En dat dan de restaurants dichtgaan en de rest van de horeca, dat heeft dan ook meteen weer allemaal gevolgen voor hun toeleveranciers. Wat denk je bijvoorbeeld van de vissers op de Oosterschelde? Die kunnen met hun kreeften nergens naartoe, want alle restaurants kunnen ze niet afnemen. Nou, dan is er nu een winkel in Amsterdam, Fishtails. Die zegt, wij kopen allemaal vis in. En weet je wat, laten wij dan die Oosterschelde kreeft inkopen. Dan gaan wij ze koken, bereiden, dan maken we er een heel gerecht van. En dat bezorgen we dan in Amsterdam langs de deuren. Nou, ze leggen even uit waarom ze dat doen. Om mensen te laten genieten en tegelijkertijd te laten bijdragen om zodoende toch ervoor te kunnen zorgen dat de Oosterschelde-vissers ook dit jaar een bepaald inkomen kunnen genereren. Nou, wij gaan aan de slag. Wij gaan er een gigantisch succes van maken. Dat hopen we. En ik wens iedereen heel veel sterkte. Maar Floris-Jan, het gaat dus over Oosterscheldekreeften die dan op die manier in Amsterdam worden verdeeld. Je zou bijna denken dat moet er ook in Zeeland kunnen. Ja, tuurlijk. En dat is ook het idee dat dit breder uitgerold gaat worden. Maar het is nu nog maar net opgestart. Iedereen is nog maar een beetje aan het pionieren, om het zo maar te zeggen. Ja, het levert toch ook wel weer bijzondere dingen op. Want het gaat ook in een hele andere sector zijn problemen. Als je bijvoorbeeld hebt over een garage. Je zegt, we hebben ineens veel minder mensen die komen voor hun APK-keuring of om een nieuwe auto te kopen. Dus de leenauto's staan allemaal te verstoffen. Nou, waarom zetten we die niet in voor zorgpersoneel? Daarom is er nu bijvoorbeeld een garage, Ben de Rooij in Sint-Philipsland. Die heeft gezegd, 3 auto's, die zetten wij extra in. Zodat mensen die werken in de zorg, die kunnen gebruiken. In plaats van bijvoorbeeld het openbaar vervoer. Want ja, er rijden steeds minder bussen en treinen. En om dan lange dagen te maken in de ziekenhuizen. Wat kan je beter doen om mensen dan een auto mee te geven? Dat is een mooi gebaar, hè? De hoopvolle initiatieven in dit soort sombere dagen. We houden de moed erin. Floris-Jan, dankjewel. In Zeeland zijn er de minste autovernielingen van Nederland. Met 680 geregistreerde gevallen vorig jaar staat de provincie onderaan de landelijke ranglijst, zegt vergelijkingssite Independer. De meeste auto's werden vernield in Terneuzen. Er is wel een stijging. In Zeeland werden ruim 3% meer auto's vernield dan weer het jaar daarvoor. Met mannenmacht wordt gewerkt op het aspergeperceel van Bart Dekker bij Westkapelle. Zwarte en witte folie wordt gespannen over de ruggen waar de asperges groeien. Zwart is om de groei te bevorderen, wit is om die af te remmen. De asperges worden meestal rond de Pasen gegeten en dat is al over 2 weken. En de vraag is of het gaat lukken. Ik dacht dat we wel heel vroeg konden zijn, omdat we natuurlijk heel de winter geen kou, geen vorst hebben gehad. Maar door de nattigheid juist de vorige weken zie je de bodemtemperatuur weer zakken. En daardoor zie je dat de asperge nog eventjes iets langer in zijn winterslaap is gebleven. Het aspergeseizoen duurt tot 24 juni. Zierikzee heeft net als op meer plaatsen in Zeeland nieuwe kledingcontainers. De gemeente Schouwen-Duiveland is er blij mee, maar die nieuwe zijn wel erg hoog. Een beetje kleinere mensen kunnen er misschien helemaal niet bij. Voor mij is het geen probleem, maar als mensen inderdaad met een rolstoel erbij moeten, dan kunnen ze er niet goed bij, nee. De gemeente vindt het ook een probleem en heeft het neergelegd bij de leverancier van de kledingbakken. Planeten, sterren en het universum. Het is voor Middelburger Rijk-Jan Koppenjan al 50 jaar zijn lust en zijn leven. Als 10-jarige volgde hij een basiscursus sterrenkunde bij volkssterrenwacht Philippus Landsbergen. En hij is sindsdien eigenlijk nooit meer weggegaan. Het is a way of life. Daar sta je mee op en daar ga je mee naar bed. Je houdt al van tevoren rekening. Oh, vanavond is het helder. Dan kan er iemand jarig zijn, maar dan is het toch jammer. Dan gaat deze jongen met een telescoop in de weer. Wanneer is jouw interesse voor het heelal sterrenkunde ontstaan? Dat weet ik eigenlijk tot op de dag nauwkeurig te zeggen. Dat was op kerstavond 1968. Want toen had je de beroemde vlucht van de Apollo 8 die naar de maan ging en achterlangs de maan ging. En vanaf dat moment is het bij mij eigenlijk begonnen. Hoe uitte zich dat? Nou, ik begon eigenlijk allemaal krantenknipsels te bewaren, stukken erover te lezen in de krant. En dan ga je ook tekenen bijvoorbeeld. Nou, ik heb hier een tekeningetje van toen ik, ik denk 10 jaar was, van de Apollo bij de maan. Ja, zo is het eigenlijk steeds gekker geworden. Ik ben met mijn broer een keer naar de sterrenwacht gegaan. Die zat toen nog op het Noordbolwerk. En toen zag ik natuurlijk allemaal andere jongelui die er ook eigenlijk gek van waren. Ik denk van, hé, daar wil ik ook bij horen.
En toen heb ik me opgegeven voor een cursus. Rijk-Jan is sinds 2003 voorzitter van de Sterrenwacht. En samen met zijn collega's probeert hij meer bekendheid te geven aan de sterrenkunde. Dat doe ik inderdaad met veel passie. En ja, wat ik heel leuk vind om te doen is lesgeven eigenlijk aan scholieren. Hè. En dat doe je onder andere hier door rondleidingen te geven in het museum? Ja, we geven hier rondleidingen en we geven ook presentaties over hoe groot het heelal is en dat soort dingen. En als ik dan een klas met leerlingen van rond een jaar of 10, weet je wel, voor me zie, dan denk ik, hey, dat doet me een beetje aan mezelf denken. En ja, bij mij is het aangewakkerd, het vuurtje. En ik hoop dat er dan bij meer mensen dat gaat gebeuren. Wat is in die afgelopen 50 jaar voor jou nou het meest bijzondere moment of ervaring geweest op het gebied van sterrenkunde? Het zijn er eigenlijk heel veel. Maar als het gaat over echt bijzondere hemelverschijnselen, dan denk ik toch aan de komst van een komeet of een zonsverduistering. En wat ik ook nooit vergeten ben, en dat was in 1999, er was een nacht dat ik meer dan 1000 vallende sterren, meteoren, heb gezien. En ja, dat is zulk mooi vuurwerk, daar kan geen oud opnieuw vuurwerk tegenop. Eén opsteken deze dagen, het is heerlijk lenteweer. De temperatuur liep vandaag op sommige plekken in Zeeland zeker uit de wind op tot zeker 15 graden. Morgen dan zie je de eerste bewolking al komen, al blijft het nog wel droog, maar dan is het helaas afgelopen. Regen, kou en misschien later zelfs natte sneeuw. In Zeedok zondag de prijswinnende documentaire Van Verlies kan je niet betalen, over het echtpaar Trimpen uit Vlissingen. Aardappels en 1,5 pond spinazie. Hartstikke bedankt. Succes. Ja. Dat dus van het weekend. Kijk op onze site en ook op onze app voor het laatste nieuws in Zeeland. Wat mij betreft tot morgen dan ook met het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.